met een gebeurt. Er is niet maar beginnen in een uur, is leuk wat hier op tegen vuur en vlammen en ze show vanaf de wal nog onder toe. Het is op de keuken naar onder, de vijand stond met open mond. Ze hadden zo'n wapenig moeds gezien en vluchtten naar alle kanten heen. Ja, de mensen klagen naar je moord en gaven voor de stad en bloed. Was zo de dag gewet en vet wie iedereen het weet. Welke punt, welke punt. We beladen voor welke punt. En de missionaris in naar China gaan en in het verbaasde kijken stond het is gewoon gebeurd. Geluid met jou is altijd beeld in Brussel door.